We zijn in Kerkrade, om precies te zijn in Blijerheide. Want ook daar is een project dat de aandacht heeft van IBA. Dat is de Internationale Bouwausstellung Parkstad. Een club, geen pinautomaat, maar een club die probeert ontwikkelingen in Limburg aan te jagen. Of in Parkstad Limburg aan te jagen. Bouwontwikkelingen, gebiedsontwikkelingen, speciale projecten. En een van die speciale projecten is in Blijerheide, Frans. Ja. Want jij bent van IBA. Ja. Trouwens, op verjaardagen, wat zeg je dan? Wat zei je, Leeuw? Op verjaardagen. En je zegt ik ben van IBA. Wat antwoord je dan? Ja, dan begin ik met de Duitse afkorting uit te leggen. En dan ben ik toch altijd wel een tijdje bezig om uit te leggen wat ik doe. Ja. En waar ik voor werk. Ja, maar uiteindelijk gaat het om 2020. Ja. Dan moet er een Ausstellung, een tentoonstelling zijn. Van allemaal projecten die gerealiseerd zijn. Ja. Dat is eigenlijk het hogere doel, hè? Ja, op heel veel verschillende gebieden. Ook op het gebied van identiteit, op het gebied van architectuur, op het gebied van economie, van werkgelegenheid, cultuur. En wij hopen in 2020 dat we op een goede manier het vliegwiel hebben weten aan te jagen. Ja. Om veranderingen en transformatie in Parkstad gestart te hebben. Ja, het is een soort injectie in de maatschappij, ja. in alles wat hier gebeurt. We wonen, werken, leven, recreëren. Ja, wij realiseren ons dat we dan niet klaar zijn, maar nee. Dat we dan... Het is wel een punt waar je naartoe werkt. Juist, en dat we het hebben aangejaagd. Ja, want er zit best veel geld in, hè? 45 miljoen in een kleine 10 jaar. Nog minder zelfs, 6 jaar, 7 jaar. Ja. Maar van de andere kant, dat ga je niet besteden aan allerlei gebouwen. Hè? Nee. Dus zo'n project waar we nu naartoe gaan, het is niet zo dat jullie daar heel veel geld voor op tafel leggen als IBA. Nee, en het project waar we nu naartoe gaan is juist het tegenovergestelde van bouwen. Er wordt namelijk iets wat in de jaren 60 gebouwd is, wordt eigenlijk afgebroken. Ja. De hoogbouw van Blijerheide. Niet de hele hoogbouw, want Blijerheide wordt gekenmerkt door heel veel flats, door hoge flats. Maar de eigenaar, de woningcorporatie Heemwonen, heeft besloten om een aantal van die hoogbouwflats uit de markt te halen. Hallo, dankjewel. Frans van Eer. Hallo, bedankt voor de Blijerheide. Ja, dankjewel. Fijn om eens hier bij je te zijn, Michiel. Prima, zullen we naar boven gaan? We gaan omhoog. Oké, goed zo. Michiel, wat is de kern en wat is IBA aan jullie project? Nou, de kern van het project is dat wij na een hele hoop sloopprojecten die we gewoon uit de losse pols gedaan hebben, zo snel mogelijk woningen slopen, zijn we tot de conclusie gekomen dat we in de tijden van krimp juist eens een keer wat meer aandacht willen hebben voor wat we nu slopen. Mm-hmm. Welke waarden zitten er in de gebouwen en de gebieden en in de mensen die we uitplaatsen om te slopen uiteindelijk. Ja. En dat gaan we hier doen. We gaan dat doen op een heel groot schaalniveau. We gaan dat met 300 woningen doen. En die 300 woningen die gaan we dus niet gewoon slopen, maar we gaan eerst optekenen wat voor waarden er in stenen, in mensen en in groen, in de omgeving, in ligging aanwezig zijn in het project. En we gaan dan pas bepalen of we daadwerkelijk gaan slopen zoals we dat altijd doen, of dat we een hele hoop van die waarden kunnen hergebruiken. Deze flats die staan in een heel druk gebouwd gebied. Dat klopt. Een grote woonwijk, Blijerheide. Ja. Lokaal, waarom heet dit project Superlocal? Nou ja, dat is eigenlijk begonnen als een soort van tegenbeweging tegen wat je tegenwoordig hebt. Super global, hè? Grootschalig, internationaal gericht. Groot, groter, grootst. Groot, groter, grootst. En wij hebben Superlocal gekozen en we hebben ook de ondertitel eraan meegegeven. Slow, less en local. Dus minder lokaal en langzaam. Ja. En dat heeft onder andere te maken met het feit dat we deze flats niet snel willen slopen, maar we willen langzaam slopen. Jullie willen langzaam slopen? We willen niet globaal gaan. We willen niet dat zoals normaal de sloper zijn materialen verhandelt op de wereldmarkt en die vertrekt naar Italië, naar het Oostblok, voormalig Oostblok. Maar we willen dat die materialen super local, dus precies op deze plek hergebruikt worden om nieuwe woningen te bouwen. Ze gaan ook niet naar Heerlen of naar Schemmertse blijven en Blijerheide? Dat is niet te doen.
Wat wij doen is zorgen dat partijen die ons gaan helpen bij het langzamer slopen en langzamer ontwikkelen van de woningen, is dat die mensen dat doen om kennis te vergaren. Dus onze adviseurs worden in principe niet betaald tenzij ze een product leveren. Als het gaat om kennisontwikkeling, dan doet iedereen mee op basis van zijn eigen kennisontwikkeling. Wat we wel ook bij het IBA hebben neergelegd is gewoon een onrendabel deel van alles wat we hier gaan doen. En dat is het feit dat de minister heeft aan de corporaties in Zuid-Limburg beloofd, omdat we een krimpregio zijn, dat wij voor elke gesloopte woning €15.000 in mindering mogen brengen op de verhuurdersheffing. Dat is een heffing voor corporaties. Ja. Omdat we deze flats niet traditioneel gaan slopen, komen we niet in aanmerking voor dat bedrag per woning. Okay. Dus we hebben tegen LIBA gezegd van help ons om het ministerie, de minister, te overtuigen van het feit dat wij wel degelijk hier mensen uitplaatsen en het materiaal gaan hergebruiken, maar dat het niet past in de strakke regeltjes van het ministerie wat slopen is. Want we gaan iets nieuws doen en dat past niet in de regels. Okay. Ik denk dat wij moeten afspreken om in 2020 elkaar weer hier te ontmoeten. Absoluut. En te kijken wat hier allemaal door jullie verbouwd, gesloopt, opnieuw gebouwd is en hergebruikt is. Ja, ik verheug me erop. Oké, goed zo. Prima, dankjewel. Hey, hartstikke bedankt voor je toelichting. Prima. Dankjewel.